Een van je danspaarden. Ja, dus dat gaat niet lukken. Dus vroeg om 12 uur. Oké, dan gaan we. 3, 4 en loop. Ja. Mooi. De zij, side, zij en loop. Loop. Zij, side, zij en loop. Loop. Zij, side, zij. Nou, top. Dit even op muziek. Mooi rustig quickstepje. En wat je net hoorde was echt een wedstrijd quickstep. Dit was een staatsexamen. Ja, dus we hebben lekker een relaxed quickstep. Ik tel 4 vooraf naar links voor, hè? 1, 2, 3, 4 en loop. Loop. Zij, zij en loop. Loop. Zij, zij en loop. Loop. Zij, zij en achter. Zij, zij. Voor en zij en 1, 2 en zij en voor. Zij en up, down, down, up, and down, down, up, down, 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 low, low, zij, low, low, zij, low, low, zij. Oké, stop eens. Ja, probeer nu, we hebben 2 levels, hè? Ja, misschien meerdere levels, maar probeer nu hetzelfde nog een keer te doen en dan even copy en paste. Voor de mensen die het kunnen, hè? Want dit zijn oefeningen, die doen we met de wereldkampioenen in Engeland, alleen dan krijg je er nog een ander verhaal bij. Maar hier zit heel veel in. De looppassen naar voren en alle bodempassen zijn gewoon normale looppassen, zoals je loopt. Niet moeilijker maken dan het is. Het kan wel groter, maar dan moet je weer in de knie van je stouwbenen en dan krijg je weer nog van de buikzin. Dat moet allemaal niet doen. Maar gewoon normale looppassen, loop, loop. En nu zij, sluit zij, de bal van de voet draaien naar beneden. Dan weer, loop, loop, zij, sluit, zij, en. En dus aan het eind van die zij, sluit, zij, zit er een end in waarbij je dus lopend naar beneden gaat. En dan krijg je een hele mooie rustige lijn in de quickstep. En dan weer reizen, rijzen, vol. Dat is even voor de mensen die dachten dat ze al heel goed kunnen dansen. Ja? Oké, nou. En dan wat meer doen. Kom die. Heel muziek, hè? 1, 2, 3, 4 en loop. Loop. Zij en down. Down and up and down. Down and up and down. Down. Up. Voor en zij. Turn en zij. Dat is ook top. Nu wil ik nog even even zien of ik er ook nog een draai bij kan maken. Dus, voor de mensen voor wie dit te gemakkelijk was, doe je nu dit. Loop, loop, zij, sluit, zij, loop, loop. Dat is zo, dat geeft niet. Loop, loop, zij, sluit, zij, loop, loop en zij, sluit, zij. Dat is ook niet doen. Komt hè? Oké, dus het idee erbij is dat je een rechts draai altijd inzet met de rechtervoet naar voren. Dan is hij wel eens heer. Maar goed, dat is een verhaal op zich. Ja, komt ie hè? Het hele stukje is er voor de dame. Dus hier zit alles in eigenlijk. Komt ie hè? Na 4. Ja, muziek. Pare, io non innamorato di te. Ja, maar even 4 vragen. E si vuole volare. 1, 2, 3, 4 en loop. Draai, zij. Achter, zij. Naar de spiegels. 2, zij. En achter. Dan staan we rond, hè? Loop, loop. Die neus naar de buiten. Loop. Neus naar de spiegels. En loop. Neus naar het podium. Achter, zij. Dat ben je makkelijk. Oké, voor de mensen, het laatste stukje nemen. Voor de mensen die het leuk vinden, kun je het ook nog even samen doen. Even kijken, als je het
Dan mogen we twee mannen en twee vrouwen samen dansen. Alle vrouwen, dus, pak het naar zo vast. We doen alleen 1 maand zonder draad. Anders dan krijg je buitenbocht, binnenbocht en een heel verhaal. Ja, dus kijk. Dus, low, low. Zij sluit. Zij naar de bedoeling. Dat je ook hier samen bij elkaar blijft. En niet. Ja, dat is goed. 1 geheel staan. Niet te paar. Oké, laatste stukje gaan, dan gaan we even van alle begin. Hetzelfde nummer even, dan raak je in de war. Hier naar links voor, let op dames, jullie nu rechts achter hè. En we beginnen met de voet aan de kant van het podium. Aantel op 4. 1, 2, 3, 4 en low, low. Zij, zij, low, low. Zij, zij en low, low. Zij, zij, low, low en omhoog. Laag, laag, up, up, up. Laag, laag, up, up, up en laag, laag, up, up, up. Down, down and up, up, up. Down, down, up, up, up. Down, down, up, up, up. Check, check, Oké, nou jongens, jullie zijn super talenten. Dankjewel! Ja, met salsa zeggen ze wel een applaus voor jezelf. Kijk, ik laat alles op mezelf. Oké, we gaan weer zitten en nemen wat drinken. Dan gaan ze dadelijk naar de volgende demo. En dat is West Coast Swing. En tussendoor mag het gedanst worden natuurlijk. Dus mensen die quickstep willen dansen, doe je best. Ja.